Ik doe het even voor een sportfirma. Dit is namelijk het nieuwe Kluunpak. Wij weten alleen wel, het Kluun is ook vreselijk belangrijk. En de kleeft door de laatste alle steden toch een paar foutjes. Je kon namelijk de reg noemen, zegt je. Dus dat hebben wij touwblok. We weten al even dat we in 22 reporters uit Hilversum en we wisten het wel in Dokkenbaard voorrijden. Dus dat kan net weg. Nou, dan is dit voor al je achter de Belgische motoren rijdt. Oh, de voorbeeld heet net nooit. En ik voel meer, wie net genoeg. Het is hier te nezer en te koud. Ik voel muziek in stille stritten en een platteneide vloot. Meer van alles en van alles meer. En hield dit weer opnieuw, hoe ik van mij. Maar meer nog, hoe ik het verdien. Een orchidee tussen de eerste blommen in dit boerenland. Een bonte flinter in de grieze loften op een marenstroom. Het heeft nooit een kwestie geweest van grote crisissen, grote dieptepunten en grote hechtepunten. Het is eigenlijk, of het ambitieus, ik kies voor zeggen van ik ben een artiest, maar het is een vrij, in zijn schommelingen, een vrij illegaal bestaan geweest. Ik heb wel crisis nog, maar hij zegt ik al niet wel oren dingen voor die in denkt, ik ken me vooruit. Dus dit wordt ons theater, Piet. Ja, zie je het zitten, Fien? Ik zie het, Piet. Begin jaren 80 maakt het Rienste kar om mij te doen aan de musical Fien. Jasperine de Jong speelde hier in de haatrol van Fien de Lamar en verder zocht onder oren Gerard Cox mij. De consequenties wel dat er voor eerst ophoort met eigen theaterprogramma's en dat zijn combo ontdoen wordt. Ik heb altijd vernuiveren over de motivatie van mijn medewerkers. En dat elke keer altijd het artistieke product voorop stelde. Zelfs voor het geld. En zelfs voor wat levert het op. Dat heb ik me doen vernuiveren. Fantastisch. Maar het wordt op een bepaald moment wordt het wel. Heel moeilijk. En als dan de kans krijgt, dan stinkt van in de musical. Terwijl eigenlijk, ik weet het van de karren wordt hoe langer hoe moeilijker ik te loeken. Dan meisjes aan elkaar. En boven dat is dat ik wel weer een hele aardige artistieke uitdaging. Dat we toch 300 jaar het hele land drogen. De 2 maanden in Carré. Wees maar in de achtertas heen reist als een verzorgd artiest. Natuurlijk hartstikke mooi. En uit dat contact bij de musical Fien heb ik met Gerard Cox dus 2 jaar lang de kleikamer deelt. En dan krijg je een soort van waardering van elkaar als persoon. En waardering van je artistieke visie. En van je artistieke mogelijkheden, oer en wer. En daar ontstaat dan eens een plan voor van, waarom doen wij net wat? Hallo. Wie is het? Heid. Oh, het is in het Fries, het is zijn vader. Ik zal het even vertalen. Ja, Heid is vader. nee, dat kan het. Het kan niet. Ik ben aan het werk. Hij is aan het werk. Wat hij daarmee bedoelt, weet ik ook niet. Ik zit in Zutphen. Hij zit in Zutphen, dat klopt. Ja, nou gauw dan. Nou, gauw dan. Snel dan. Even Hommels. Dat zal nog wel sneller zijn. Ja, ik weet het ook niet precies. 10 uur. Om 10 uur? 10 uur, ja, Ja. oké. Ja. Oké. Ja. Ja, dat is allemaal gewoon ja. Dat is ook... Wij konden goed met elkaar opschieten. Even snel, wat is... Dus wij dachten, nou, laten we dat nou maar eens gaan doen. Dat was trouwens in de tijd dat zowel Jasperina als Frans Halsema mij benaderde om samen met hen iets te gaan verzinnen. En dat heb ik toen niet gedaan. Maar met Riens, ik denk, daar gaat iets mee gebeuren. Wat dus niet gebeurd is, hoor. Dat is niet gebeurd. We hebben wel 2 hele leuke programma's gemaakt. Maar er is nooit een vonk overgeslagen naar de zaal van daar moeten we heen. Dat is nooit gebeurd. Dus nogmaals, we deden leuk mee en we speelden. Maar het stelde niet veel voor. Maar in die tijd geloofde u er wel in, neem ik aan. Toen dacht ik, zeker, van dat wordt wat. Ja. En het is ook wel geworden wat ik wilde, maar het had alleen niet de... Ja, er zijn... Hè? Dat is het leven, zeker theater. Je weet nooit hoe het allemaal gaat.
Zeg, wat is er? Ja, ik dacht zoals we eens een kopje thee, of misschien een kopje koffie, of een glaasje sinaas. Nee, niks daarvan bij deze toestand op dit uur op deze plek. 1 seconde van ontspanning en ze springen op je nek. Wie dan wel? Dat weet ik niet, daar ben ik niet voor opgeleid. Maar wat hier geboden is, dat is de scherpste waakzaamheid. Kijk, ja, waar dan? Nee, ik wou gewoon alleen maar zeggen, kijk, we zitten nou zo wat een volle dag op deze dijk. En er is in al die tijd nog helemaal geen pest gebeurd. Zouden we dan niet eens even maar een hapje... Afgekeurd, eten kun je later wel heel duur, desnoods en uitgebreid. Momenteel zijn wij verplicht tot rusteloze waakzaamheid. Doet wij begonnen. Ik herinner me nog in een kleine komedie dat ze zo dat dit nog besteedt. Het was man, mooi politiek engagement. Mooi het ouderwetse vak. Liedje, praatje, dialoogje, klets. Lekker. Wat fijn dat dit nog besteedt. Maar de projectie in het loonvoel is toch wat zin. Ik bedoel, maar het wie net zo, dat heeft het spreekwoordelijk een gat in de markt. Van, dat komt elke keer, dat mag even treffen, maar een bepaalde trend. Dat wie je net zo. En dan best al ik nooit treien hier, ik wel weer uitpoept. Dan is dat een prachtig avontuur geweest, maar een paar hele leuke programma's die over het algemeen in de pers, landelijk, ik heel best ontvangen binnen. Dat wordt weer fijn, diaconie en aalmoes geven. Dus geef de eerste standje straks weer als kassier. Te veel om dood te gaan, te weinig om te leven. Een maatschappij van liefde, werk en oud papier. Een maatschappij van liefde, werk en oud papier. Riens en ik op het toneel hadden geen tegenstelling. Dat was gewoon... Ja, je kon zien. En het is Ischa Meijer, God hebben ze ziel, die dat als eerste tegen mij zei. Jullie waren misschien veel te goed. Jullie konden veel te goed met elkaar opschieten. En daardoor kreeg je geen frictie op het toneel. En dat is wel eens nodig. Dat was heel anders dan in die tijd met Frans Halsema. En dat was het verschil. Dat was het verschil. En dat wil niet zeggen dat het geen hele goede... Het waren goede programma's. Maar het miste net misschien dat bijvoorbeeld. Misschien is het ook heel iets anders. Ik weet het niet. Ik ben geen theater... recensent. God, zij geloof tegen prezen. Maar als ik het zou moeten... als ik het zag... Misschien waren we ook allebei veel ouder dan we dachten. Ik had nooit gedacht... Het waren natuurlijk toch twee... Waarmee ik niet ten nadele van oud zijn zeggen overigens. Want wat zou het, hè? Maar we waren toch twee oudere mannen op het toneel. En dat mis je misschien ook een heel groot stuk publiek. Misschien hadden we er een jonge meid bij moeten nemen. Ik weet het niet. Het is niet gebeurd in ieder geval. En we hebben een fantastische tijd gehad. En dat kan toch helemaal niet. Het heeft eigenlijk nooit gekund. Hoe hebben ze dat zaakje al die jaren hier gerund? Theater hier in Nederland, helemaal te gek. Dat draait maar door en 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 door. Er ligt nog steeds niet op zijn bed. Ja, ik heb nooit dat zoals het Sanningham de Goethe voorbeeld gewoon, hè? Dat zoals daar spegel ik mee om. Nee, gelukkig niet. Ik wil het vrij autonoom wezen. Maar ik denk dat je van alles wel een soort leren. Ik denk dat je van alles leert. Ik denk dat je zelfs leren van, dat je echt leren van een keer maar in een televisieserie. Dat is juist hoe moeilijk dat is. En dat is een keer, dat is het leerst van het lesjan. Wat ik op Academie van Kleinkunst, dat ik dan op een bepaald moment docent was net leerst was de oren vertelst. Dat is die studenten aan het werk juist. Die bands, wat ik dan altijd zei. En die juist aan het werk. En dat is zelf realiseert, hoe doe ik dat dan in jong zelf? Op een planken. Aangroeien in stem, je hoeft geen woorden te gebruiken. Dat wordt dan meestal een soort, als je klanken moet doen, een soort mengeling tussen Italiaans en Scandinavisch. Van, Chirans, Honder, ik heb altijd aan wat op waar kan je hoe vooral tot ik aan wat op iets dergelijks.
E se tu ne chissà te quando? E se tu ne chissà te quando, eh? Mag hier maar gaan, Macarena! San Barca, op voort, je reine wordt je op verrekend. Daar is het goed, ga op, goed, op. Oké. Terug. Vooruit. Zand erover, hè? Nog één keer doen. Zo gebeurd. Nog één keer doen en nou anders. Nou is het liefde. De kist net mens leren om artiest te wezen. Talent is punt in je. Maar om dat uit te bouwen en langs bekende wegen die van jezelf al zo zien zo dat dat werkt. En daar komen ze verder mee, daar hebben ze wat aan. Dat is dat bloot ik een kwestie van leefde. Ik geloof dat ik altijd van de studenten dat gevoel hebben. Dat het bij hem binnen die een doorhiepen door in haar lippen. En die ben daar een iris wat mij kwijt omdat ze dat willen. En ik woe het zelfs ik destijds. Ik woe zelfs ik niks leveren op die planken stingen. En wat dat dan krijgt is dat mooie Joost weten. Maar dat wil je dan, dat wil deze bij en ik. En dan was er alles ontwan om haar die kansen te gaan en nog maar handvetten te gaan. Ja. Het leuke van Riens is dat je helemaal niet het idee hebt dat je les krijgt. Alsof je... Ja, je vangt alles op en je onthoudt alles. Je hebt geen moment het idee van, die meneer staat mij heel erg les te geven. Die staat te zeggen wat ik moet doen. En dan kom je s'avonds thuis en zit je zo in je stoel of op je bed. Dan ben je zo, godverdomme, ik heb toch heel wat meer geleerd dan ik met mezelf dacht toen ik vanmorgen begon. Dat is leuk aan Riens. Ja, kijk, Riens heeft natuurlijk gewoon heel veel ervaring. En hij weet gewoon precies wat het publiek wil zien en wat het publiek ook ziet. En hij kan het gewoon heel goed overbrengen. Ja, het gaat toch allemaal heel relaxed. Het is niet zo alsof je echt in een lesbank zit van... oh ja, ik moet nu goed opletten en het boeit me eigenlijk helemaal niet. Maar hij vertelt echt iets. En dat vang je heel snel op. Iedereen wil graag zien wat je kunt. Oké, dan ik ga dat niet zingen. Zeg niet, wat ga je wel zingen? Een melancholic blues. I'm cousin about sensation. De dingen voor oren, de manier van dwan, de presentatie, het theater voor oren. En het komt een enkele keer wel eens voor dat ik zei van, door dat nog maar net, zou die in wijd vroeger. Hè? Dan mag dus van jezelf even goed incalculeren. Ik weet een soort dat dingen die in het theater belangrijk binnen en die blijven ik belangrijk. Ik ben theaterwetten, die blijven altijd besteden. Het is hoe bedragskeus, maar de manier waarop moet ze uiteindelijk zelf bepalen. Het moet persoonlijkheden worden. Ik zie theaterprogramma's van de laatste 15 jaar werken Riens Gouders met jong theatertalent. Kamer van het Fries Festival van 1984 met de show Alle Jaren Feest. Voor het festival van 1990 schreeuwde een musical voor het leven van Mata Hari. Riens speelde zelfs de rol van de heid van Mata Hari, Adam Zelle. Ik vind het fijn om op een plank te zitten. Ik vind het fijn dat het op een bepaald moment wat makkelijker is. Dan denk ik van, zit goed in elkaar. Dat hij goed in de hand komt. Dat rent mooi. Dat is een mooi lied wordt of zo wat in. Daar heb ik liekevolle voldwanning en bevrediging van. Ik moet nog erbij bedenken dat hij het simultaan in het Fries en in het Nederlands heeft geschreven. Dus dubbel op. En dat klopt ook altijd, want wij moesten daar muziek van maken. En meestal als je het in het Nederlands klaar had of in het Fries klaar had, dan was het in het Nederlands ook al klaar. Want dat kon je eigenlijk simultaan over elkaar heen leggen. Nou, dat is natuurlijk een geweldige prestatie.
En nou heb ik het alleen over de techniek van schrijven, maar gewoon ook de inhoudelijke manier waarop hij met zijn onderwerp omgaat. Dat is toch heel knap en heel persoonlijk ook. Wanneer ben je nou en wanneer ben je dan een hoer? Dat ben ik! We hebben dan wel de backing van een paar mensen die een soort ondervinding hier op het meet van musical. Maar Jens hier er nog nooit voor schreeuwen. Adi hier er nog nooit voor schreeuwen. Ik hier er nog nooit voor schreeuwen. En het productieapparaat, inderdaad, wat er echt achter ziet. Ja, dat weer nog een beetje in een 70 musical. Dus ik hoef net mijn bedragen te slingeren, maar het is een fractie van Miss Saigon of Cyrano of wat dan ook. Nou, en dat had blikken die dat gewoon qua organisatie eigenlijk net kan. Artistiek bleef ik erbij dat er een paar passages in zitten die absoluut naast de beste musicalproducties steen kunnen. Wat ik hier is verliezen. En wat levert had geleerd. Wat ik hier is verliezen. Wat heerlijk is aan leven, wat opwindend en wat riet. Men zet die bol behagen, als in deze lezer dagen. Als taaie torre schellen voor de vloer. Blijf liggen, teren, zagertje 84 in de praktiek. Wat ik niet is verliezen. Wat nog liever had geliefd. Is met gelijk, gelijk is ongelijk. Dus elke niet had ongelijk. Of gelijk als mij en doos, zij dus allebei de doos mij. Of ongelijk, we gaan niet helpen en petten. En der hier de provincie is het toen het hier. Een orchideeteskunde in zijn Ja, het leukste is toch als je een nieuwe musical wat nieuw schreeuwen is. Dan, het is zo'n leuk proces, het repeteren. Dan kan je nog van alles verhoren, dingen. Het is geen kopie, het is puur nieuw materiaal. En, het is natuurlijk een hele leuke man in een groep. Ik bedoel, het is een soort vaderfiguur toch voor een soort mensen. Het is die gezellige man erbij. En ja, ik heb een heel soort willen hoor, maar hem en mijn hele groep. Het is een hele fijne groep. Mijn Mataharis jeugdvriendin uit de musical, spelertroch Maaike Schuurmans, brengt er in 1992 het programma Euro Superfries. Het is een van zijn Friestalige programma's dat er de laatste jaren om de 3 4 jaar mee komt. Eigen theaterprogramma's in het Hollands komt er net mee mij. Ik wil dat Rinjes had een Hollandse jas om de kapstop gingen. Maar als er die on had, ziet het er toch verkleid uit. En dat is de ene kant van het verhaal. Ik denk dus dat een cabaretier altijd vanuit zijn eigenheid dat verhaal vertellen moet. En dat is van Rinjes uit toch het Fries. En die andere kant van ja, hij is weer thuiskomen, dat is vanzelfs de terreur van het succes. Ik denk dat Rinjes de enige in Friesland is die hem echt beroepen kan op een zeer brede populariteit. En dus is er daar een beetje in vastspiekeren. Net troch hem zelfs, beetje troch hem zelfs, maar voor het grootste part ik troch de mensen. Ik heb later die Friese programma's wel van hem gezien, toen ik dus met hem werkte, toen ik met hem ging werken enzovoort. En dan zei hij altijd, ja, het gekke is, mensen vinden mij in het Fries leuker. Maar dan dacht ik, als ik dat zag, dacht ik, ja, dat is ook zo. Dat is toch iemand die in zijn eigen taal iets staat te vertellen. En dat komt toch het beste over. Het Hollandse cabaret of het Hollandse theater, daar ben je meer van. En die doet het zus, de oren door het za. En dat is een gegeven. Was het op de televisie, juist voor de radio, juist en overal. Dus terwijl een jong Friesk dan, ik in Friesland, want in Friesland is ik televisie en is ik radio, juist het hoor ik al wel. Dan hetzelfde niveau in haar eigen taal. Dat is natuurlijk een exclusief gebeuren. Dat is dat. En ik hoop dat het altijd zo blijven zal. Dat mensen dat toch ergens zou vieren. Dat loopt dichter bij u. En dat gaat door u. Dat gaat net door de mensen. Of het publiek. Of de wereld. Dat gaat door u.
Dat gaat over uw sterpen, dat gaat over uw houden en dragen. Hoe uw spaken praat, hoe uw huid praat. En hoe weet je een vrouw uit ons jongen. En dat heb ik altijd bezocht er ik wat in te horen. Ik word daar soms heel optimistisch van. Hè? Ook dan nagaan hoe lang wij hier in de zwargen zitten. Van hoe lang horen we dat nog op uw strijden stelpen en oren, kop, hals, romp. Hoe lang kunnen we het nog redden, mooi staaltje en sculptuurke. En wat zou er gebeuren? Dat hele eerste en zien hoe committeren. En wij staan nog luchterij. Waar hier dat toch, Mike? Waar hier toch dat het Fries Dagblad langer, Mike, is onder de Pravda? Waar? Ja, dat gaan wij slim spelen. Nog binnen nieuw uit Sint-Petersburg. Via lening dat bij Sint-Petersburg. En bij u het Pietersberm nooit ooit als Pietersberm. Daar krijg je moed van. Daar krijgen wij moed van. De Balster Skotsploeg wordt lippen het Bolshoi ballet. Zonder Joop van Ende. Alle hammers en sikkels lezen op wat ijzerbult en wij baaien nog een lesje dat er de pompen blijft. Gewoon wat tron niet willen. Wij maken gewoon wat trogriemen. Nou, wat zeuren. De poort wat stief horen. Ik zal het wel zitten, hè? Ik moet zitten. Wij hebben wat oorhuis, dat kan net steken. Wat is dat nou, Maaike? Wij hebben wat. Wat apart. Wij hebben wat apart. Was ik zeist, was ik dorst in het Fries is mooi. Maar dat het zo is en dat het een barren is wat net elke dag voor de televisie, net elke dag voor de radio te jaren is. Maar die ene jongen in dat dorp, in die zeel, dat is natuurlijk zo. Dat is zo. En dan heb ik al ook Griesland wees maar wijs, dat er nog bestier. Want dat het in die zin hoop ik. En ik denk net dat het in culturele kringen altijd zo dadelijk bezongen wordt, want men streeft nog Zinburg toch. Jerk dan nog het grote spektakel en het grote product Friesland verkeerd. Dus het in die kringen net altijd wat herkenbaar was als zijnde, denk ik, goed voor uw cultuur of goed voor uw voor de basis wat wij blijven. Maar het is natuurlijk bossa. Er zijn een hoop collega's van hem die, denk ik, toch veel meer voorwaarden stellen vooraf aan de situatie, aan het licht en het soort zaal waar ze optreden. En Riens kan je eigenlijk overal neerzetten. Het lukt altijd. Het wordt altijd een theater doordat Riens er is. Ik denk dat een hele hoop andere artiesten daar niet eens aan zouden beginnen. Om in een restaurant of in een dorpshuis op een bovenzaaltje of hoe klein ook, of tussen het publiek gewoon in te gaan staan op een stoel. Als het niet anders kon of als het beter uitkwam. Ik denk dat Riens daar uniek in is, ja. Zeker. En dat had ik altijd in die. Ja. Ik kan me nog iets herinneren van dat hij op een gegeven moment een van de eerste keren in Amerika op moest treden. Voor een Fries gezelschap was dat. Nee, een Nederlands gezelschap was dat toen. Heel groot theater. Met alle faciliteiten van dien. En daar viel het licht uit. En die mensen zaten daar aan tafeltjes. Wat daar de gewoonte is. Naar die voorstelling te kijken. Het licht viel uit. Riens dacht, hey, dit is mooi. Ik stap van het toneel af. Ik ga de zaal in. Ik ga op een stoel staan. En ik sta gewoon verder gaan draaien. Nou, ik denk dat dat van die specifieke momenten zijn waarin Riens op zijn best is. Ja. Ik moet zeggen dus dat artistiek sprutsen had ik vanzelfs een grote voorkeur voor hier in de harmonie te staan of in de lawaai. En het licht gaat aan. En Riens had gewoon alle ruimte en alle rest omheen om precies die dingen del te zitten. Maar ja, ik moet ook eerlijk zeggen, we hadden fantastische voorstellingen in Tinten. En ik voor gelegenheden en dwarfhoezen die het zo groot weer naar zijn postzegel. Dus dat jet ik bij Riens. Eigenlijk is Riens er heel rock'n'roll in, vind ik. Ja. Toch inderdaad van gitaarversterkertje neerzetten, inpluggen. En ik geef niet hoe het klinkt, maar we zullen ze plat spelen. Ja, eigenlijk is Riens rock'n'roll. Mensen die kennen overal bij Weitjenburg. En dat wie vroeger net zag. Daar moesten ze zitten blijven. Dan door een bril af. Dat door ik oeren. Een 12e koers. Ik heb het bewaard. Koers er terug. Dus toen ging een beetje ik volle grotere blazen. Zeiden ze wel eens. Dat is een kwestie van de evolutie. De evolutieleer die zei van de organen functioneren bij de gratie van het gebruik. En hoe minder je het gebruikt, hoe lichter het orgaan wordt. De Engelsman zei, if you don't use it, you lose it.
Maar hem net verkeerde dingen aan te zien. Ik hier door de blaas, hè. Hè, meisjes gingen enorme blazen vroeger, enorme blazen. De voetballen we zelfs maar, dat die dan, ze nemen de bargenbangels, de voetballen. Zulke blazen die in het meisje knik. Het is natuurlijk wel een bezwier van een liedstaalgebied. West dan in Arbor, dus daar schiet ik het motorke weer omdraaien, maast. Er zal nooit een oorplakje wezen, west even niet functioneren kist. Dat is net zo. En dat is natuurlijk ik een voordeel van een beetje breder werkterrein. Dat is nog eens een keer, zo komt ik weer op een toneelstuk te horen. Ze komt van dingen in het oren. Laat maar eens horen wat hij te vertellen heeft. Zeg, wacht nou eens even. We hebben besloten dat we op een bepaalde manier te werk zullen gaan. Laten we ons daar aan houden. Allemaal doe niet zo lullig. Lullig? Wat bedoel je daarmee? L-U-L, lullig. Omdat ik de boel hier een beetje goed probeer... omdat ik probeer de boel hier een beetje ordelijk te laten verlopen. Wou u het soms allemaal overnemen? Hier, gaat u maar zitten. Regelt u het maar. Ik hou mijn mond wel. Maak je dat druk, man? Dat moet jij nou nog zeggen. Hier, neem een stoel. Zorg jij er maar dat alles Op zijn 64ste maakt het Riens in december 96 zijn debuut als professioneel toneelspeler. Hij waart ook regisseur André van den Heuvel vreeg om mij te doen bij het Noord-Nederlands toneel, van het stuk De 12 Gezworenen. Vierders komt er in maaien weer mij een nieuwe musical. Dit keer voor het 100-jarige Keertsboom. En als cabaretier bloot er actief. En zeker in Friesland bloot er op die wat eenzame hicht te stingen. We hebben dit mes geïdentificeerd. Toen Tedman 50 wie koe ik op eigen voeten stingen en ik ben nou 64. Dan zou het toch worden oren wijzen, maar niet het. En dat van Friesland, ja, ik bedoel maar. Het zou wel aardig wijzen, zelfs het toch een beetje bestaan blijven. Dat is dat een orchidee tussen de hiersteblommen. Zo is hetzelfde beschreven. Ja, nou dat wie Matte Harry, dat wie ik net. Jij zou wel een pretentie heeft net dat ik een orchidee ben, maar het is, ja, ik ben natuurlijk, ik heb wel jaren vol horen kennen, ja. Dat is wel een beetje gek. Dat is niet gezond. Van Friesland net. Nee? Ik bedoel, ja, zolang als het nog meestal van vitaliteit, al die dingen brengt. En, wat doe je eigenlijk? Maar toch wat gekringwijs, maar wat gekringwijs. Die met de oren dat wij hebben willen. Of zo. Ja. Wat doe je eigenlijk naar die 64? Gist vol trouw, ik, maar je programma's maatje. En... Ja, ik bedoel, maar ik heb geen enkele reden om dit als een administratief gebeuren te zijn. Dit is haast een AOW. En hoeveel dat ik net... Wat is dat nou zoals jongen, dat ben ik binnen. Maar het is een administratief gebeuren. Er komt hierbij en de verhoren hier op deze leeftijd nog één keer nog wat dingen. Administratief, maar verder... Ik zou net weten dat ik me nou oors vielde dat ik 50 was. Dus waarom zijn er trui in? Een orchidee tussen de heetste bloemen in de boerenloon. Een boertevlinder in de grijze loften, boppen maar en stroom. Zij aan mij. Ik voel dat doen ze sloos de bjemmen oor de diep. Dat elke nier zijn gontje giet en alle dagen krijgen. Maar het is voorbij, ik roem mij dij. In dreamen est mijn eigen squan. Soms vindt men hier al gauw, maar dreamen leert